Hey vrienden, vandaag gaan we iets heel anders doen. Wij gaan geen gerecht maken, wij gaan vandaag een snack maken. En dit is eigenlijk de eerste snack die ik heb gehad toen ik in India kwam. Dat heet pakoda en deze is een uienpakoda. En eigenlijk kan je pakoda's van verschillende dingen maken. Maar we gaan even het recept uitleggen met de uien en dan zullen we later zeggen met wat voor andere substanties je het meer kan maken. Dus wat we gedaan hebben, we hebben 2 uien hebben gesneden in stukjes. En die ga je mixen met rijstbloem en met kikkererwtenmeel. En de verhouding hiervan is, gebruik je 1 hiervan, dan gebruik je 2 daarvan. Dus 1 eetlepel, 2 eetlepel, dat zijn sowieso de verhoudingen. Dan hebben we, vervolgens om te mixen, hebben we knoflook. We hebben gember. We hebben venkelzaadjes, koriander. Dan hebben we hier groene chilies. We hebben curryblaadjes. En we hebben chilipoeder. En als je chilipoeder niet thuis hebt of je vindt het een beetje te heet, nou, dan gebruik je dus paprikapoeder. Dat is dus een beetje de norm. En als sluitstuk, dat zal niet iedereen in huis hebben, maar dit is asafoetida of dat is hing. En ik heb een beetje uitgezocht wat dit is, want in mijn cultuur waar ik vandaan kom was dat ook een beetje vreemd. Maar in India gebruiken ze heel veel kruiden, zoals hing en zoals saffraan en dat soort dingen die ze vanuit Perzië of vanuit het voormalige Iran vroeger hebben geïmporteerd. Dus dat zal je heel veel in de Indiase keuken tegenkomen. Dus hing is een soort smaakversterker. Heb je dat niet in huis, nou ja, goed, dan doe je dat zonder. Maar mocht je een van deze dingen niet hebben, dan zullen wij even in de omschrijving hieronder laten weten waar je dit spul allemaal kan vinden. Oké, we gaan beginnen met mengen. We gaan dus de uien, die gaan we even, zodat het enkele stukjes zijn, een beetje goed doorknijpen. Het vocht moet er een beetje uit, want wij gaan helemaal geen water erin doen. Dus het vocht dat uit de uien komt, dat wordt ook gelijk gebruikt als bindmiddel. Dus dat is het bindvocht voor met de rijstmeel en de kikkererwtenmeel. Ik voel nu dat het vocht er een beetje uit is en dan ga ik beginnen met de venkelzaadjes erin te zetten. Dan doen we de knoflook erbij, de gember, sorry, en dan de knoflook. De chilipoeder voor de extra hete smaak, de curryblaadjes, de groene chilies en dan de korianderblaadjes. En dan gaan we door met het mixen hiervan. Een beetje knijpen, dat alles goed doormengd wordt. We doen er nu wat zout bij. En de zout is, dat is echt naar smaak hoor. Dan gaat er een beetje van de asafoetida erbij. Een snufje, niet al te veel. Blijven doormengen. Ik krijg er een beetje tranen van in mijn ogen. Ik word er heel verdrietig van. Het blijven uien natuurlijk. Dan de rijstmeel. En de kikkererwtenmeel. En nu gaan we dat alles heel goed doormengen.
Ik voel dat dit heel droog begint te worden. Dus wat doen we? Een klein beetje olie erbij. Ook om te binden. En dan gaan we door met mengen. Ik heb even wat olie heet gemaakt. Hij is nu goed heet. En dan ga ik de uien in handjesvol in de olie doen. Een beetje voorzichtig zijn met de olie, het blijft olie. Wanneer het aardig bruin begint te worden, dan kan je ze uit de olie halen. Zo, en dit gaat vrij snel hoor. Kijk. Even laten uitlekken. Zoals de Spanjaarden zeggen, muy rápido. Oké, de eerste batch is eruit gehaald. Nu doe ik de tweede erbij. Lekker en crispy, je hoort hem knallen in de pan. Ze hebben nu een mooie gouden kleur, dus tijd om ze eruit te halen. Bedenk je nu even, je bent in India en het is monsoon season en het regent buiten en het is een beetje donker. Dan is dit de perfecte snack met een kopje chai. Enjoy it, my friends. See you later.